Majesteit, almachtige God, de wereld om ons heen wordt alsmaar donkerder. Met de oorlogen en het weer dat op hol geslagen is, vragen mensen zich angstig af wat het nieuwe jaar zal brengen. Velen denken dat het er niet beter op zal worden en ze worden moedeloos. Almachtige Vader, dank u dat u ons op die moeilijkheden hebt voorbereid. Want ik lees in uw woord dat u doorheen de eeuwen uw profeten hebt verwittigd dat er zware tijden zouden aanbreken. Maar tegelijk vroeg u om niet bang te zijn, maar erop te vertrouwen dat u altijd nabij zou zijn, doorheen alle stormen van het leven. Dank u, Heer, dat wanneer er vreselijke dingen gebeuren, ik troost mag vinden in uw woord. David beschreef in Psalm 57 hoe hij op de vlucht was voor Saul, die hem wou vermoorden. Maar David ervoer dat u hem beschermde en dat maakte hem blij en dankbaar. Jezus, mag ik enkele zinnen van deze psalm herhalen als een gebed? Nu ben ik veilig, God. Ik ben gerust. Ik zal dankliederen voor u zingen. Ik wil muziek maken op de harp en de citer. Ik zeg tegen mezelf, word wakker en zing. Ik wil u met mijn liederen prijzen, Heer. Want zo hoog als de hemel is, zo groot is uw liefde. Uw trouw reikt tot aan de hoogste wolken. God, laat tot in de hoogste hemel zien hoe machtig u bent. Laat over heel de aarde zien hoe geweldig u bent. Amen.